net gegeten bij de Wild Goose. Echt super mooi pand, heel gezellig. Best wel modern, maar echt heel lekker eten, grote porties. Dus als je echt veel honger hebt, zeker een plek om naartoe te gaan. Maar je kan ook gewoon naar de bar gaan om gezellig wat te drinken met je vrienden. Het is ook een beetje meer een uitgaansplek, maar het etengedeelte is ook echt geweldig, dus je kan gewoon voor beide komen. Het is eigenlijk een goede mix van beide en ik heb zeker van genoten en ik zou je zeker aanraden als je in Townsville bent om hierheen te gaan.